Dankzij Rick van Stippent worden de meest uiteenlopende auto's weer fabrieksnieuw. Iedere week neemt hij je mee in zijn wereld en leert hij jou de fijne kneepjes van zijn vak. Kijk, sommige auto's zijn gemaakt om niet dagelijks mee te rijden. En daar hield de fabrikant immers al rekening mee. Kijk naar een Ferrari of naar een Maserati in dit geval. Eerst werd naar de motor gekeken en het karkas werd eromheen gebouwd. Maar ja, die motor bleek niet altijd zo goed te zijn. En dat is ook tevens het karakter van zo'n auto. En wat je ziet is eigenlijk een charismatische tekening. En wat ik zo mooi vind is dat die heel hoekig is. Typisch 90e jaren. En dat ze dan zeggen van, goh, we bouwen een 2.8. En dan praktisch een paar maanden later zeggen ze van, goh, we gaan gewoon een 2 liter bouwen. En dan proppen we er ook gewoon 25 pk meer in. Hey. En dit is dus de allerlaatste versie. Dus eigenlijk ook de beste motor. De 2 liter turbo, 305 pk. Ja, als je de deur alleen al open maakt, hè. Het is echt poppenspul, hoor. Maar dan van binnen, want waar zijn die Italianen nou zo goed in? Daar is het design. Oh, kijk dan toch, de klokjes, het Alcantara hemel. Eigenlijk alles wat je ziet is met leder bekleed. Alles letterlijk, maar ook echt letterlijk alles. Ik probeer iets te zoeken, het is of hout of leer. Maar wat een waanzinnig, ja, een beetje. Je kunt de duurste auto's kopen, je kunt de duurste merken aanschaffen. Maar als je hiermee aankomt zetten, ja, dat is toch wel een vorm van klasse, zeg ik altijd. Wij gaan deze auto nog helemaal aanpakken. Want de emotie is er en het verhaal is er. Maar de werkzaamheden zijn nog niet voltooid. Bijvoorbeeld dat leder. Je ziet hier allemaal, ja, vormen van slijtage. Dit bijvoorbeeld, kijk, dit is ook een typisch Italiaans, hè, dit. Kijk dan. Dan zit hier de gordel. Hoe krijgen ze dit nou gemaakt? Die gordel zit dan hier. Dat is typisch zo'n Italiaans dingetje. We gaan even de motorruimte opentrekken. Kijk, dat is ook Maserati. Hij gaat altijd maar aan één kant open. Dan moet je nog een keer terug. Ja, je weet wel, als je zo'n auto hebt, dat je altijd een half uur langer onderweg bent, zeg maar. Of helemaal niet aankomt. Dat kan ook nog. Kijk, hier zit hij. Niet trekken, dan moet je weer duwen. En 3, 2, 1. Kijk. Oh, maar ja. Dan maken ze alles goed, hè. Ze maken alles goed. Als je hier de motorkap van opentrekt, dan heb je een persoonlijkheid te pakken. Dat heb je. Of dat die nou wel of niet goed loopt. En deze loopt goed, want daar heb ik hem echt op uitgezocht. Want ik wil geen Maserati met mankementen. Kijk, dit gaan we dus helemaal schoonmaken. Die Maserati-logo's en die letters die hierop zitten, die gaan we helemaal opborstelen. De krimplak. Dat is hittebestendige lak die zo heet kan worden dat die helemaal, ja, krimpt, dus optrekt. Dat het eigenlijk een soort relief ontstaat. En dat zit hier op de kleppendeksels. Zie je dat? Er zit allemaal een heel klein reliefrandje in. En hier hebben ze dat een keer met een lakstift of wat dan ook proberen bij te werken. Dus dat gaan we wel repareren. Maar dat gaat nog wel een paar maanden duren, want deze auto moet dus volledig uit elkaar. Zie je dat hierachter? Daar groeit de corrosie onderdoor. Dus zou je die auto nou 2 keer met de hand wassen en er komt water bij. Ik geef het 4-5 weken, dan zit hij op de helft van de snede. Zo'n 5 jaar geleden was een klant uit Groesbeek, een van mijn eerste klanten ook. En die had dus zo'n Maserati Ghibli. En die nodigde mij persoonlijk bij hem thuis uit, om dus in zijn garage, achter in de tuin. En daar had hij dus die Ghibli in staan. En vanaf die tijd dacht ik dus altijd van, goh, zo'n auto wil ik ooit nog een keer hebben. Want ik mocht hem dus helemaal aanpakken. En die had ook precies dezelfde wielen. Exact hetzelfde type, ook die 305 pk motor. En zo zie je maar, alles wat je in je leven meemaakt, dat kun je relateren aan een auto. Ja, dan komen we eigenlijk aan bij een van de, ja, mooiste auto's die ik ooit heb gezien. In tegenstelling tot die andere, dat is dan de Ghibli, zeg maar, die we dus net gezien hebben. Dat is een auto die nog helemaal moet. En hier ga je dus niks aan vinden. Dus wat hebben we gedaan? Lakwerk, gepolijst, bodem, compleet gerenoveerd, velgen gespoten, interieur gereinigd, schoongemaakt en ook gerepareerd. Want het is een vanillekleur en er zat er best wel wat beschadiging op. Zelfs die plakdelen van de Climatronic en het navigatiesysteem is gewoon helemaal aangepakt. En dat is juist zo mooi, dat je de auto niet alleen van ver af, maar ook van dichtbij tot in elk detail kunt bekijken. Maserati staan er inderdaad onbekend dat ze duur zijn in het onderhoud. Maar ja, als je hier op de achterbank gaat zitten, dan heb je geen euro meer op de bank. Dan waan je je als miljonair. Hè? Dus ik ga nog even zitten.